Wat het is of wat het binnen en waarom wat hij of zij dat docht is net wist. Maar wel is het duidelijk dat er honderden punaises struit binnen in de omjouwing van Appelskeer. Bij de plaatselijke fietsenwinkel gaan ze het er maar druk mee. Ja, nou dit is hier die van de mountainbike route aankomt, is juist er eind van de dag nog ophellen. En ja, dit het een paar punaises pakt in het voor- en achtertje. Dus beide banden die hebben we uit het bos hellen. Maar dat ben ik op de gewone fietspaden, bakfietsen, huurfietsen, maar ik gewoon particulier met e-bikes gaan we uit het bos. Ja, het is niet meer leuk. Nee, het is te volle. Ja, te volle. 15 jaar geleden wie er ook al een punaisestruier, alleen nog doen neemden we het oors. Fietsers in de bosken bij Appelskeer worden het laatste maand terroriseerd door een punaiseman. De man of vrouw luidt punaises op een fietspaden, zodat fietsers met lekker band hadden vaak kilometerslange tocht al in het vervolgen moeten. Nou is het dus Wessel 4. Fietspaden in de regio werden tuisteren terug Tom Spiekerkes op een route. Na wie heb ik je nog eens de fietsverjouwendaagse van Appelskeer. Maar wat er dierder is een rietsel. Juster wie voor ons de drup, Westafval de fiets nu het bos halen en toen dacht ik juist jong van ik moet hem maar bellen, de wijkagent. En dat gaat ik er bewust. Nou ja, iemand was punaises de hele dag te fietsen. Hoe vind je hem? Speld in Hooiberg. Punaise in Hooiberg.